Vandaag hebben we een mooi evenement. De dichters komen voorlezen. Ik kan alle namen even zeggen. Dus het was de bedoeling 4 dichters uit Nederland en 4 uit Vlaanderen. Eén iemand heeft ziek afgemeld en die zal ik vervangen. Dus we zullen een parcours, de mensen zullen in 4 groepen ingedeeld worden. En we doen een wandeling door het dorp en op 4 plaatsen zullen telkens 2 dichters voorlezen. Een Vlaamse en een Zeeuws-Vlaamse. Een Vlaamse en iemand uit Nederland. Ruimer dan Zeeuws-Vlaanderen. En ik ben projectleider van Schrijvers in Sluis. En wij organiseren samen met het Huis van de Dichter deze middag met dichters. Ik verwacht ongeveer een 100-tal mensen. En de weergoden die zijn ons goed gezind, want het is weer prachtig weer. Dus dat wordt een hele gezellige, informatieve middag. Ik ben nog schrijver, nog dichter, maar ik ben een lezer van poëzie vaak. En daarom ben ik ook hier vanmiddag om een aantal mooie dichters te beluisteren. Met name kom ik voor Delphine Leconte, een bijzonder interessante dichteres. Tjerd Bruinja is ook een interessante dichter, andere ken ik eigenlijk niet. Maar vooral deze 2 en deze ambiance is daar bijzonder voor geschikt, zou ik zo zeggen. Tussen de lange vingers van de bomen, met een berg heimwee verborgen onder het water, zwijgen we in elkaars taal. Onze dromen vol met zon, de zon als een brandende kaars achter de gerimpelde gordijnen van de wolken. Wij en alleen, gevonden en verdwaald. In het platste land ter wereld konden we het plaatselijke accent van de rivieren verstaan. De bergen liepen weg, toen stonden zeeën en vlaktes, ze dronken de woestijnen op. De wind, zoekend naar de geur van de rijst, liet de handen van de molen los. Wij en alleen, gevonden en verdwaald, zonnig en in de schaduw, stil en rijmend. Vertrekken is een lang gedicht, bereiken is muziek en we zijn in al oog. U bent op bezoek bij een evenement dichter bij de grens of dichter over de grens misschien wel. Hoe is dat voor u? Ja, schitterend. Een geweldig mooie uitnodiging waar ik graag op ben ingegaan. Ja, als burgemeester van de gemeente Sluis, echt een grensgemeente, grenzen natuurlijk aan België. Ja, is dit een hele mooie kans om te kijken wat cultureel die grens samenwerking te bieden heeft. En bent u zelf ook dichter of schrijfster? Dat niet, maar ik heb wel de traditie om voor aanvang van de raadsvergadering de vergadering te openen met een gedicht of met een stuk poëzie of met een uitspraak van iemand. Dus ik hou daar wel van. Dan wens ik u ontzettend veel plezier. Ja, dank u wel. Graag gedaan. Mevrouw, bent u schrijfster of dichtster? Ik denk beide, zowel schrijver als dichter. Ja, En wat heeft u zoal geschreven? ja voornamelijk poëzie eigenlijk. Ja, en dat is ook hetgeen dat ik vandaag ga brengen, dus echt wel gedichten. Sommige gedichten zijn ook echt geschreven met het oog op het podium. Dus zij hebben echt de bedoeling om ja, op een podium voorgedragen te worden. Ja. Zou u iets over een gedicht kunnen vertellen en daarna eentje voorlezen? Ja. Een gedicht waarover ik iets wil vertellen. Ja, misschien een gedicht over rauwe emoties. Dat is een topic dat ook al heel vaak terugkomt in mijn dichtbundel, waar ik een paar gedichten uit ga brengen vandaag. En ik denk dat ik dat gedicht ook gewoon meteen ga voordragen. Dan weet je genoeg, ja. Het zou kunnen. We zouden onze woede kunnen opklaren. Onze woelige bewogenheid uit onze warrige hoofden wissen. Onze benen opvouwen tot we als origami uit scherpe hoeken en harde vlakken bestaan, maar verfijning in elke plooi dragen.
We zouden kunnen wandelen op de krijtlijnen van onze verbeelding, tot wij warme haardvuren ijspegels worden, schuilen achter onze gletsjers en ons al glijdend op land begeven. We zouden onze waarneming kunnen verdraaien en elke opgeheven stem labelen als een overbodigheid, tot een luide klik in onze oren galmt en we zien dat het goed is. Ik vraag aan ons hoe het komt dat ik woede ben vergeten. Het krijsend loslaten wat in mijn maag kletst en kolkt tot ik er misselijk van word. Het overgenomen worden door mijn hartslag, die bonkt in mijn aderen en zich een weg baant door elke vezel waaruit ik ben opgebouwd. Tot ik machteloos in elkaar zak. Knipper met mijn kikkerogen, wazige gestalten zich vredig voortbewegen alsof er net geen dolk in mijn gemoed werd gegooid. Misschien als ik woede had gekend, zoals ik gul vergiffenis heb gegeven, was de Gordiaanse knoop in mijn maag al lang ontward. Prachtig, dank je wel. Merci, dankjewel.